Wanneer hij die boerklok hoort, brandweerman Sam is bij zijn deur. Hij trekt zijn jas en hoed aan, in minder dan 7 seconden plaats. Hij is altijd daar, brandweerman Sam in zijn gin is helder en schoon. Brandweerman Sam, jij kan niet ignoreren nie. Sam is die held langzaam, rijden die bezige straat af. Mensen te groot wat hij ontmoet. Iemand kan in die moeilijkheid wees. Zo maak goed brandweerman Sam. Hij is altijd daar. Brandweerman Sam en zijn gin is helder en schoon. Brandweerman Sam, jij kan niet ignoreren nie. Sam is die held langzaam. Brandweerman Sam.